weten allemaal dat er een herstelplan uitgevoerd moet worden. Gelukkig is het ook niet blijvend. We kunnen het allemaal een beetje makkelijker maken voor onszelf. En weet je hoe je dat kan? Door elkaar te helpen. Succes en we kunnen het samen. Welkom bij deze gloednieuwe editie van Sit Kondre Boom. In deze editie belichten we zaken die effect hebben op uw portemonnee. We heren de mij tak zitting, maar wasan umus debewus dat in een zinsconstructie is, umus let op tap wow. Dat wil zeggen, we gaan het samen doen. Asana, you, nangami. In deze editie belichten wij het verbeteren van de tuinbouwsector via het SAMAP-project. Schrijfster Indra Hu zegt dat lobby voor Kondre begint bij de kleintjes. Geld lenen bij een geldschieter is niet de beste oplossing. We hebben ideeën, we hadden voorstellen ook gepresenteerd aan de toenmalige minister van GBB, mevrouw Pokkie. En laat mij aangeven dat de vereniging bestaat uit in feite 2 groepen. Studenten, studerenden en afgestudeerden, pas afgestudeerden. Voor de eerste groep studenten zou je in feite flats woningen kunnen opzetten. Zoals flatgebouwen op de universiteit, waar studenten geaccommodeerd worden. En vanuit die plaats kunnen ze beter studeren in een rustige omgeving. Dus dat aspect zou opgepakt moeten worden. Er is al één bij de universiteit, zet ook een paar op in de verschillende districten, waar je ziet dat de behoefte groot is, de behoefte aanwezig is. En ten aanzien van de andere groep, de afgestudeerden, zou je in ieder geval op basis van bijvoorbeeld prestatie, ja, schoolprestatie, studenten die met hoge cijfers afgestudeerd zijn, dat je die gelijk helpt met een bloed of een leeg perceel. En zo'n student gaat misschien over weken, over maanden starten met werken. Dan kan die student naar de bank voor een hypotheek om een woning te bouwen op het perceel. We zouden aandacht vragen van de regering als ze overgaan tot deze stap om een heel goede inventarisatie te maken. Ga eerst goed na wie al beschikt over een perceel en wie niet. En help degene die nog niet beschikt over een perceel. Want er zijn wel studenten, er zijn wel afgestudeerden en er zijn andere burgers die wel al beschikken over een perceel. En die hebben het niet meer nodig. Je moet in feite werken of helpen degene die nog niet beschikken over een perceel. Goede woonruimte is belangrijk. Hopelijk vinden de studenten en de regering samen een mogelijkheid voor deze groep. Schrijfster Indra Huramdas is een vrolijke Fransje. Haar hart gaat uit naar het Surinaams kind. Ze is echt flexie, vrolijk, maar zegt ook, de basis voor een goede ontwikkeling begint heel vroeg. Dus daarom beginnen ze bij de kleintjes. Maar nu komt het. Ze moeten wel de juiste boeken lezen. Vaderlandsliefde. Voor mij betekent dat liefde hebben voor jouzelf. Het moment dat jij liefde hebt voor jezelf, alles om je heen, hier onder een boom sta ik. Zelfs voor de boom en de plant heb je liefde dan. Vaderlandsliefde is liefde voor elkaar. Samenwerken, mooie dingen doen om ons land vooruit te brengen. Vaderlandsliefde is wanneer jij probeert om onze kinderen, bijvoorbeeld, ik begin bij de kinderen, ik ben kinderboekenschrijver.
hen voor te schotelen dat wat zij zien, ja, dat is het. Vaderlandsliefde, samenwerken, dat is het. Hoe wij ook hier samenkwamen, nu zijn we er. Samenwerken, dat is vaderlandsliefde. Hoe probeer ik vaderlandsliefde te verspreiden? Door boeken te schrijven die herkenbaar zijn voor onze kinderen. Herkenbaar zijn voor onze mensen die het pakt en leest. Vaderlandsliefde kun je verder brengen door projecten te doen. Ik noem projecten, maar hele andere mooie dingen te doen in je omgeving. Waarbij mensen zien, ja, je houdt van je land. Vernietig je land niet. Maar probeer iets op te bouwen dat voor generaties lang nog te genieten is. En generaties lang nog zeggen van ja, dat hebben wij samen bewerkstelligd en wij gaan door. Dat is vaderlandsliefde voor mij. Schrijven voor mijn land. Boeken lezen is een feest voor kinderen. Lees daarom samen met uw kinderen en maak er een feestje van. Alasma, Afwansanif Taki. Je hebt het recht op je eigen mening. Het IMF-vraagstuk is nog steeds een heet hangijzer in de Surinaamse samenleving. De regering heeft al aan alle eisen voldaan om goedkeuring te krijgen van dit kredietfonds. De studenten Sibe Jean-Luc, Denzel Beren en Demarisha Boldewijn vertellen waarom de stap naar het IMF nodig is. Ik vind het een heel belangrijke stap die de regering heeft gemaakt, omdat we nu in een financiële crisis zitten en we hebben niet genoeg middelen of conditie om het zelf te doen. Dus dat is wel een mooie stap die ze hebben gemaakt naar het IMF, maar ze kunnen meer gaan produceren of meer gaan exporteren dan het importeren. Ja. Dus ik vind niet dat het echt een grote hulp zal bieden. Ja, het zal heel wat gaten gaan lappen, maar we moeten meer gaan produceren dan het importeren. Ik vind toch wel dat het een goede keuze is dat ze naar het IMF zijn gegaan, omdat dat onze enige hulp is die ons kan helpen, als het ware, om uit de economische crisis te gaan. Vind ik het wel een belangrijke keuze van Suriname. Het was noodzakelijk dat de regering moest stappen naar IMF, omdat het een feit is dat Suriname te maken heeft met de economische crisis. En daarnaast hebben we ook te maken met een COVID-19-pandemie, die ook effecten heeft, negatieve effecten namelijk, op de economische crisis. Dus het was een belangrijke stap om te nemen om naar het IMF te gaan. Dus de sectoren waaraan ze moeten werken om een verbetering in te brengen, dan zei ik sowieso rijst, goudsector, de bananensector of wakofensector, moeten ze meer een boost gaan geven, zodat we meer valuta's gaan verdienen en om in Suriname te krijgen. Nou, naar mijn mening is het slechts een ondersteuning. Wat Suriname uit de economische crisis gaat halen is goed bestuur, good governance. De regering moet ervoor zorgen dat ze de financiële middelen goed gebruiken, dat ze die dan investeren in de juiste sectoren, zodat we uit de economische crisis kunnen komen. De financiële middelen kunnen gebruikt worden om te investeren in de productie. Toch? De productie zal Suriname naar grotere hoogtes brengen. De vissen zullen het land binnenkomen, dus ik zou zeggen, de agrarische sector is heel belangrijk, niet alleen voor de lokale markt, maar ook om te exporteren, zodat we daadwerkelijk de vissen naar binnen kunnen krijgen, zodat we de economische crisis, zodat we eruit kunnen komen. Ja, ik vind toch wel dat het onze enige hulp is die ons uit de economische crisis kan halen, voor nu. Maar ik vind toch wel dat het voor- en nadelen met zich meebrengt. Nadelen omdat we dan weer schulden hebben, wat we eigenlijk proberen te voorkomen. Dus dat zouden we dan, zeg maar, meer moeten exporteren, produceren. Ik vind dat ze meer aandacht moeten gaan besteden aan de agrarische sector, want ik ben ook agrarische student. En ik zie hoe moeilijk het gaat, want laatst was groente heel duur.
soms 50 SRD een bundel, een kousenband, een hoopje tomaat van 40 SRD. Dus ik denk dat ze meer gaan moeten investeren in onze agrarische sector, zodat we meer krijgen, dat we dan kunnen exporteren. De agrarische sector is daadwerkelijk belangrijk. Zoals ik al zei, voor de lokale markt, dat gezond voedsel dat het goedkoop is, dat men het kan permitteren. Want als we willen dat de Surinaamse samenleving gezond moet zijn, dan moeten we het gezond voedsel ook kunnen permitteren. Maar daarnaast, naast de lokale markt, kunnen we dus ook dan exporteren om ook een bijdrage te leveren in de wereld. Want Suriname heeft veel grond. Suriname beschikt over de capaciteit om te kunnen planten, veeteelt, visserij. Dus ik denk dat de regering dus daarin moet investeren, zodat we dus ook kunnen exporteren. De kracht van de agrarische sector is dat het de gezondheid op peil kan brengen. Want we moeten gezond eten. Heel wat fruit, groenten en zelfs vlees voor eiwitten. Dus ze moeten meer gaan investeren in die sector. Eén van de belangrijkste sectoren. Productie, productie, productie. Dat is wat Suriname uit de crisis zal halen. Wat raakt diri? Dat wordt er meestal thuis geroepen. Dus niet voor morgen. We kunnen niet zonder water. En water is ook duurder geworden. Door zuiniger om te gaan met water, houden we meer geld over in onze portemonnee. En voor het milieu is het ook beter. Daarom hebben we aan het woord waterdeskundige Oglaya Verwij. Er zijn een heleboel manieren waarbij we thuis zelf kunnen overgaan tot het bezuinigen op ons watergebruik. Het is goed voor je budget, maar het is ook heel goed voor het milieu om duurzaam om te gaan met ons water. En vooral in Suriname maken we gebruik van grondwater om ons te voorzien in onze waterbehoeften. En veel van ons grondwater is niet hernieuwbaar. Dat wil zeggen, het wordt niet aangevuld. En wat we eruit halen, komt niet meer terug in de grond. Dus hoe zuiniger we omgaan met het water dat we gebruiken, hoe minder we nodig hebben om uit de grond te halen. En hoe langer, hoe meer generaties, om het zo te zeggen, we kunnen voorzien van grondwater. Omdat dat een stuk goedkoper is, veiliger is. Want als dat op is, dan ga je moeten zoeken naar andere vormen van watervoorziening, bijvoorbeeld oppervlaktewater, etc. En dan kom je weer op een moeilijkere technologie, meer geld, etc. Dus daarom benadruk ik het duurzaam gebruik van vooral ons water hier in Suriname. In ons huis hebben we een heleboel grote waterverbruiksgroepen, om het zo te noemen. Je hebt bijvoorbeeld de badkamer, je hebt het toilet. Wanneer we afwassen, dus in de keuken, gebruiken we heel veel water. Maar ook om kleren te wassen, onze wasmachines of ook wasautomaten. Die zijn eigenlijk de plekken waar we het meest water gebruiken. En dan heb je nog een beetje als je bezig bent te koken en natuurlijk ook water om te consumeren. En een andere groep heb je dus niet, dat geldt niet voor iedereen, maar wel voor mensen die een tuin hebben en heel actief hun tuin gebruiken. Dat is dus eigenlijk ook een hele grote waterverbruikgroep als ze natuurlijk een leidingwater gebruiken. Water is kostbaar, dus ga er zuinig mee om. We zijn bijna bij het eind van deze editie van Sitwi Kondre Boom. Deze financiële krappe tijden zijn niet makkelijk. We kunnen het ons niet veroorloven om kostbare SRD's te verliezen. Leanda Zeldenrust praat over de gevaren van het lenen van geld. Katjobi. Zomaar een kaartjobi. Oh, sorry. Juna geldschieter. Ai. Poti. Met hoeveel letter P? En Juna? Tarzan. Zeti. Dus wat me? Amate mi Juna geldschieter die lens maar money en mi wil actie even amate dat mi bolet money. Amate mi omeni, maar met tegen kring onder één voorwaarde. Ja, precies wat moet je in bakken. Plus archibere, plus 40 tot 50% rente. Chintori. Zeker. Moet ik kom. 60% megi. Tramo met paai zeker. Ah, boom. Dat nou 100%.
Wat zijn de gevolgen van geld lenen bij een geldschieter? U moet bijna 50% betalen van het bedrag dat u geleend heeft aan rente. Hoge rentes. Het zorgt voor problemen. Financiële problemen binnen het gezin, binnen de familie of met de persoon die u moet betalen. Het zorgt voor stress. We hebben zelfs zelfmoordgevallen gehad. U blijft in een vicieuze cirkel. Want u verdient, u betaalt, haast alles wat u verdient. U houdt bijna niets over om van te leven. Hoe kunnen we deze uitdagingen minimaliseren? Dit alles kunt u voorkomen of minimaliseren door prioriteiten te stellen. Gaat u aan het begin van de maand na wat u aan het eind van de maand moet betalen. Schrijf het op. Al je vaste lasten die je hebt, stroom, water enzovoorts. Alle verplichtingen om na te gaan wat het je allemaal zal kosten. Niet alleen opsommen, maar ook de bedragen eraan koppelen. Zo weet u wat u te wachten staat aan het eind van de maand. Hoeveel moet ik uitgeven? En als u dat geld niet heeft, heeft u ook mogelijkheden om meer inkomsten te gaan genereren. U kunt uw talenten gebruiken om een business te starten. We zeggen in simpelweg ook een kleine hustle. U kunt extra werken. Maar u kunt ook gaan bezuinigen. Lasten. Stroom 200 SRD. Water 150 SRD. Inta 250 SRD. Boy, buurvrouw is storeren. Nieuwe kleren 2000 SRD. Junkfood 1500 SRD. Dit zijn mijn vaste lasten. 6000 SRD. Mineke uit. Ik verdien 3000 SRD maandelijks. En mijn vaste lasten komen op 6000 SRD is niet te doen. Ik heb poer wansan zeker. Lukuja, if mijn poer stroom, ik kan jij naar Dungru, ik kan weer mijn freestyle, mijn op internet, is dat foto. Kan je mijn leen money naar geldschieter bakken? Of niet? Boy. Mijn een paar rente toch? Kom denk je maar boyeren. What else? Me do een hustle. One side hustle. Milo body. If me seriang, we do one hustle. Kan de oluk, kan de minap krosi van hoe doe je. Dus we pura die schoon. En junk food once in a while. Dus basically we kan pura dat toe. We hebben van hoe doen. Stel je prioriteiten, wat is belangrijk voor jou? Dan kom je misschien wel uit. Volgende week hebben we meer belangrijke updates en interessante interviews. Samen werken we aan een mooie toekomst. Heb je iets gemist? Dan kun je alles terugzien via de social media kanalen. Dit was Setmi Kondreboom. Tot de volgende keer.